Hoi, in deze video ga ik je laten zien hoe je in Komoot heel makkelijk het startpunt van jouw route kunt wijzigen. Ik ben Gabri van Zanten en ik vind het hartstikke leuk om gravelroutes te bouwen in Komoot. Op mijn blog fortheloveofgravel.com heb ik een heleboel routes bij elkaar gezet en op Komoot zelf heb ik een collectie genaamd Al mijn routes van Zuid-Limburg. En vandaag ga ik je helpen bij het aanpassen van het beginpunt van een route die je misschien van iemand anders gekopieerd hebt of een geïmporteerde GPX-file. Wanneer je binnen Komoot het startpunt van een route wilt wijzigen, is eigenlijk maar één ding belangrijk en dat is het verschil kennen tussen een heenroute en een heen- en terugroute. Binnen Komoot is dit essentieel omdat daarmee Komoot op een andere manier de route plant. Als voorbeeld heb ik een route genomen die ik al in mijn collectie heb. En je ziet hier dat deze route die begint bij punt A. A is altijd het startpunt van een route binnen Komoot en eindigt op punt B. Je ziet in dit geval in Margraten de route die gaat een heel stuk door Zuid-Limburg, komt door Nieswiller, Gulpen, Valkenburg en uiteindelijk eindigt bijna weer bij het startpunt. Maar dit is dus een alleen heen route. Dat zie je hier, type alleen heen. En dat is essentieel, want als ik nu deze route wil aanpassen en een nieuw startpunt wil kiezen, zul je zien dat dit niet helemaal werkt zoals je gedacht had. Wanneer je van een geïmporteerde of gekopieerde route het startpunt wilt wijzigen, is het belangrijk om te weten wat het verschil is tussen een alleen heen route en een heen- en terugroute. In Komoot maakt dit enorm veel uit voor de planning van het nieuwe startpunt. Als voorbeeld heb ik een route van mezelf gekopieerd en deze gebruik ik nu om te laten zien wat het verschil is in het type route. Wanneer je een startpunt wilt wijzigen, heb je een optie route opnieuw plannen met daarin startpunt selecteren of inplanner openen. Kies je voor inplanner openen, dan maakt Komoot een kopie van de route en die kun je dan direct wijzigen op de kaart. Kies je voor startpunt selecteren, dan krijg je door Komoot een nieuw scherm aangeboden. En op dat nieuwe scherm kun je meteen het nieuwe startpunt aangeven. Maar hier zit dan eigenlijk het probleem in. Je krijgt dit overzicht van de route en als je nu kijkt, zie je dat deze route start bij punt A, maar eindigt hier niet op punt A, maar een stuk ervan af. Wanneer ik er nu voor zou kiezen om bijvoorbeeld dit parkeerterrein als nieuwe start in de route op te nemen, dan zie je dat de route eerst terug wordt gepland naar het oude startpunt en vervolgens loopt de route verder zoals deze was. Wat je eigenlijk had gehoopt was dat als jij hier een hotel of een overnachting of iets hebt, dat Komoot de route aanpast om hierop in te haken op dit punt. Dat Komoot dit nu dus doet, komt dus door het feit dat dit een open route is, een alleen heen route. Om dit op te lossen kun je heel makkelijk deze route aanpassen. Ik annuleer de route eerst en ik ga nu toch naar route opnieuw plannen, in planner openen. Nu ga ik eerst zorgen dat A en B punt, dus A is start, B is het eindpunt, dat die enigszins in de buurt liggen van elkaar. Waarom wil ik dat ze in de buurt van elkaar liggen? Omdat wanneer ik nu klik op heen en terug, Komoot plant nu zelf het stukje hier tussenin. Als die twee punten nu heel ver uit elkaar liggen, kan het zijn dat je echt een hele vreemde routeplanning daartussen krijgt. Iets wat je waarschijnlijk niet wilt. Of je wilt er meer invloed op hebben en plan je daarom eerst extra tussenpunten. Je ziet, Komoot heeft nu de route een heen- en terugroute van gemaakt. En ik sla nu deze toer op. Ik geef hem een andere naam. En als ik nu kies voor route opnieuw plannen en dan startpunt selecteren. Je ziet nu, de route is inderdaad een mooie gesloten route. En wanneer ik nu hier in de buurt weer die parkeerplaats selecteer, dan zie je dat Komoot een veel mooiere aansluiting heeft gemaakt op die route. En ook daadwerkelijk de route qua waypoints heeft aangepast. Als ik nu de toer opsla,
en dan weer ga naar Tour bewerken, dan zul je zien dat de waypoints vanaf hier beginnen te tellen. Nou, nog mooier was het natuurlijk geweest wanneer het echt een lus was en dat je geen stukken dubbel rijdt. Maar dat zijn wijzigingen die je achteraf altijd nog aan moet brengen. Hieruit blijkt dus dat het verschil tussen een heen- en terugroute of een alleen heenroute echt essentieel is voor de planning binnen Komoot. En eigenlijk hoeft het niet zo omslachtig als dat je eerst een startpunt gaat selecteren en daarna nog eens bewerken en weer een planner openen. Wat je net gezien hebt is dus dat we eerst een route hebben die nog open is en daarna die route aanpassen, dan weer gaan naar route opnieuw plannen en het startpunt wijzigen. Maar dat kan eigenlijk veel sneller. Ongeacht of dit nu een gesloten of een open route is, kies je gewoon direct voor in planner openen. Wanneer je dan in de planner hebt geopend, dan kijk je naar is deze route wel of niet open. Dus een alleen heenroute of een heen- en terugroute. Je maakt meteen er een heen- en terugroute van, mocht het dat nog niet zijn. En je kunt eigenlijk direct al naar een punt gaan op de route, dat aan de route toevoegen en dan op het nieuwe waypoint klikken, startpunt wijzigen. Dat is eigenlijk de snelste manier als je niet zeker bent of het een heen- en terugroute is. Een andere situatie die je kunt tegenkomen is dat wanneer je de route opnieuw laat plannen door startpunt wijzigen, ook al is het al een gesloten route, een heen- en terugroute, dat er toch nog iets raars gebeurt. Ik heb hier weer een voorbeeldroute genomen. En in deze voorbeeldroute zie je dat die op dit moment een heen- en terugroute is. Dus dit is al goed. En je ziet dat het startpunt en finishpunt in Margraten ligt. Maar ik zou eigenlijk graag hier in Kadir en Keer willen starten in plaats van in Margraten. Wanneer ik hier nu mijn waypoint toevoeg, zie ik iets heel raars gebeuren. Waar ik eigenlijk had verwacht dat hij hier deze route, dat stuk weg mee zou nemen, blijkt dat hij dat compleet overslaat. En waarom doet hij dat? Dat doet hij vanwege dit paarse stuk dat hier zichtbaar is. Het paarse stuk is een highlight. En een highlight kan zijn of een highlight punt met alleen maar echt één punt en foto's. Of een highlight als zijnde een segment, dus een lang stuk weg. Essentieel is dat bij de planning Komoot rekening houdt met dat segment en altijd dat segment van begin tot einde op zal nemen in de planning. In dit geval zie je dus dat dat segment doortrekt tot helemaal deze splitsing en tot helemaal hieronder in beeld. Wat er nu gebeurt is dat dus bij de planning vanaf punt 19 gaat hij niet hier omhoog om daar naar punt 20 mijn nieuwe startpunt te gaan, maar maakt hij eerst dit segment af en vanaf hier gaat hij bekijken hoe kan ik naar punt 20 komen en plan dus die route hier omhoog. Je ziet ook dat als ik op dit stuk verder inzoom, dat er pijlen omhoog en omlaag staan om jou te laten zien dat dit een stuk is wat je waarschijnlijk dubbel gaat rijden. Om dit makkelijk op te lossen, kun je het waypoint van de highlight een heel klein stukje verslepen en je ziet dat hij direct een nieuw stukje nu er wel bij pakt. Eigenlijk zoals we het in eerste instantie gewild hadden. Nadeel hiervan is wel dat je nu die highlight niet erbij hebt in jouw route en dus in jouw overzicht zie je daar geen foto's van deze highlight. Op zich is dat niet op te lossen. Wat je wel kunt doen is verder inzoomen op de route en vaak zie je dan andere highlights tevoorschijn komen. Dit is weer de originele highlight die helemaal doorloopt tot hier, dus die sla ik over. Maar ik zie hier een andere highlight. En highlights weergegeven door een klein bolletje wil zeggen dat die van een ander type sport zijn. Hier heb ik nu een sporttype gravelbiken. En deze highlight Riesenberg die hoort bij de sport tourfiets. Ja, tourfiets en gravelbike is bij Komoot hetzelfde. Maar deze highlight, dat kleine bolletje, is een wandelhighlight.
Nu geeft deze in dit geval mij toch veel info over het stuk weg dat hier ligt. En ik wil hem dus toch graag opnemen. Ik kan hem dan gewoon aan de route toevoegen, ook al is het niet een gravel highlight. Dit geeft mij dan in ieder geval bij het overzicht toch enigszins wat extra info over deze route. Je ziet hem hier nu aan het einde. Op deze manier krijg je toch nog iets extra info over de route erbij. En dit is meteen een oproep van mij dat als je highlights maakt binnen Komoot, maak die niet te lang. Maak de highlights echt over het segment waar het over gaat. En probeer om kruisingen te vermijden. Dus dat je voor een kruising of een T-splitsing stopt. Zodat anderen bij het tekenen geen last hebben dat een highlight net over een kruising heen loopt. Belangrijkste punten uit deze video zijn: let op dat een route altijd een heen- en terugroute moet zijn om makkelijk het startpunt te kunnen verplaatsen. En kijk goed of een lang segment niet route in het eten gooit bij het plannen van het nieuwe startpunt. Ik hoop dat je deze video leuk vond en dat je er iets aan had. Laat me weten in de comments en een like of een subscribe is altijd fijn. Ik zie je graag weer terug voor een volgende video.